Hallo allemaal, en daar zijn we weer. Ik heb dit spel gevonden, dus het leek me leuk om hem een keer uit te proberen. Ja, ik heb verder niet veel over te zeggen. Sowieso heel erg bedankt voor de 40 volgers op TikTok. Het is nog niet heel veel, maar ik ben er wel heel blij mee natuurlijk. Ik heb net de tutorial even doorgelezen. En we moeten dus, als het goed is, ijsjes gaan eten. En als we eten, dan komen er nieuwe bolletjes bij. Klinkt ook super logisch. Want ja, als je eet, dan gaat er ook echt geen ijs vanaf of zo. Nee, dan krijg je er meer bij. En dan moeten we dat dus hier verkopen. En daarmee krijgen we geld. Daarmee kunnen we ijsjes kopen die, zeg maar, meer, hoe heet het? Meer bolletjes kunnen krijgen, zeg maar. En, ja. En we kunnen ook nieuwe spaken kopen. Dus dan wordt het, dan krijg je daar weer meer geld van. Als ik het goed begrijp. We hebben nu wat geld, dus als we even, misschien even bij de smaken kijken. Oké. 50 coins, dat hebben we. Ja, ik denk dat we dan, deze hebben we al, dus dan gaan we voor, hoe heet het? Aardbei. Oké. En chocolade kost 150. Dus dan kunnen we nu. Sorry, ik ben een beetje verkouden. Nou, best lekker toch? Vraag me niet waarom ik in een normale server zit. Ik had er zin in. Nou, het is best een leuk spel, maar best saai moet ik zeggen. Want je bent denk ik gewoon de hele tijd aan het eten eigenlijk. En dan krijg je geld voor. En dan kan je weer nieuwe smaken kopen. Dan kan je hier weer verder. En dan, ja. Misschien, weet je, dit wordt gewoon een video waarbij we, dat zie je waarschijnlijk al aan de titel, dat we gewoon een aantal spelletjes gaan uitproberen die met ijs te maken hebben. Waarom ook niet? Dan wil ik eerst, nu ben ik bijna bij de 150. Zo. Want ik hou van chocolade, niet van aardbei. Zo. Oh, lekker. Waarom komt er nog steeds aardbei bij? Dat is niet de bedoeling. Nu wordt het chocolade. Oh nee. Laat maar. Hallo. Daar zijn we dan. In een nieuw spel. Waar ik deed het cadeautjes krijg. Zo vreemd. Maar ja. Ik hou wel van cadeautjes. Hoe moeten we dan denk ik beginnen? Oké. Een muur kopen. Wil ik een muur? Want ik hoef geen muur. Ik denk dat het kost misschien iets meer, maar het is gewoon iemand inhuren. Ik denk dat je daar veel meer aan hebt. Plus door die cadeautje heb ik wel 3.500 euro. Dus een gouden kassa. Nou ja. Nou, valt mij helemaal niet. Ik ga er niet voor betalen. Dat vind ik. Ja. Nou ja, ligt eraan. Stel ik zou heel veel geld hebben, dan had ik misschien betaald. Maar ik ben echt niet rijk. Weer een cadeautje. Weer heel veel geld. De koelkasten kopen.
Nee, ik hoef geen geld. Dan hebben we natuurlijk... Oh. Hier kunnen we weer... Oh, we hebben weer heel veel geld. Nou, mooi toch? Ik weet nog niet of we heel veel aan hebben, maar... Oké. Dus ik denk dat we dan nog even wat dingen gaan kopen. Zo, ramen. Nee, ik hoef geen hietje zeg. Ik wil ook wel misschien die muur. Dat is open. Even kijken. Oh, nee. Ik hoef geen geld te kopen. Ja. Ik moet zeggen, ik weet ook niet precies wat ik hiermee aan moet. Oh ja, wacht, daar staat mijn geld. Ik weet niet precies. Nee. Het is niet. Ik moet zeggen, het is niet echt iets. Wat ik lang zou kunnen spelen, dus. Ja. Ja. Maar ik zag er net dat er niet zoveel. Ijsspellen waren, dus ik... En we hoeven ze ook niet allemaal uit te proberen, dus... Ik denk dat ik jullie dan de volgende keer zie. Eerst wil ik even mijn geld, want dat is altijd leuk. Hey, geef me geld. Oh, mijn telefoon is even gezet, dat is pas handig. Echt, wauw. En ik heb mijn geld niet gekregen. Een oplichting. Nou ja. Dan zie ik jullie de volgende keer weer. Speel het spel niet. Want ze ligt hier op. Nee hoor, je mag het best spelen als je het zelf leuk vindt. Dus tot de volgende keer dan. Doei!